Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met introductie Caribische gulden van groot belang. Dat heeft natuurlijk te maken met de introductie van het ontwerp van de nieuwe Caribische florijn. Volgens de minister van Financiën, Javier Silvania, is dat een belangrijke stap in het proces om de integriteit van het contante betalingssysteem te waarborgen. U weet zelf dat er op Curaçao op verschillende momenten valse biljetten in omloop waren en dat zorgt voor minder vertrouwen. Deze nieuwe munt is heel goed beschermd tegen vervalsing en daarmee zal het zorgen dat er meer vertrouwen komt. En vertrouwen is cruciaal, zowel voor het vertrouwen van de burgers als van de internationale gemeenschap. Aldus de minister van Financiën, die de centrale bank feliciteerde met het goede werk dat ze hebben verricht bij de ontwerp van de nieuwe Caribische florijn. Nieuwe biljetten en munten gepresenteerd. Dat gaat over de nieuwe Caribische florijn. De centrale bank van Curaçao en Sint Maarten heeft gisteravond tijdens gelijktijdige evenementen op Curaçao en Sint Maarten de ontwerpen van de nieuwe bankbiljetten en munten onthuld. Op de voorzijde van de bankbiljetten is het onderwaterleven van beide eilanden afgebeeld, terwijl de achterzijde belangrijke historische en culturele bezienswaardigheden van de twee landen toont. De nieuwe munt wordt, zoals het er nu uitziet, volgend jaar maart ingevoerd. Silvania krijgt ook SOAW onder zich. De ministers van de PNP hebben woensdag zich uit de coalitie getrokken. Gisteren werd bekend dat er een nieuwe verdeling van de ministersposten is, totdat er nieuwe mensen komen. Minister-president Pik Pisas heeft tijdelijk wijzigingen aangekondigd en dat houdt onder meer extra werk in voor Javier Silvania. Die heeft nu al financiën en gezondheid onder zich en krijgt ook SOAW. De persoon die belast wordt met het ministerie van Economische Ontwikkeling is Charles Cooper. En degene die bestuur, planning en dienstverlening onder zich krijgt is minister van Justitie Charlton Hato. Jezus Ritu en Martinez positief gestemd. Dit gaat over de nieuwe mensen die het kabinet van Pisas steunen. Miguelangelo Lo Martinez van de partij KEM, die krijgt het ministerie van SOAW. En gisteren, toen hij op bezoek was geweest bij de gouverneur, liet hij weten dat hij veel vertrouwen heeft dat de nieuwe minister namens zijn partij verschil zal maken. En dat de bevolking zal merken dat de KEM een minister levert. Ziet er Jezus Ritu, die is ook vol vertrouwen en ziet geen enkel probleem in een samenwerking met de MFK en KEM in de nieuwe coalitie. Zij mag verantwoordelijk zijn voor de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling. De beide ministers moeten natuurlijk nog wel eerst door een screening. OM in hoger beroep tegen chauffeur. Dat gaat over een zaak op de Julianabrug in 2021. Toen reed een nu 25-jarige Dominicaanse man een 26-jarige man aan. Die kwam daarbij te overlijden. De rechter zei in eerste aanleg dat de man uit een noodsituatie handelde, omdat hij in de auto een vriend had die 4 keer beschoten was en naar het ziekenhuis moest worden gebracht. En daarom hoefde hij niet veroordeeld te worden voor het ongeluk dat de dood van een ander tot gevolg had. Het Openbaar Ministerie is het daar niet mee eens en die is in hoger beroep gegaan. Buschauffeurs vergaderen over hitte. Het heeft te maken met de hitte. Het is heel warm op Curaçao, we voelen het allemaal. Maar de bussen van ABC Busbedrijf hebben geen airco's. Tenminste, het grootste deel niet, omdat er tijdens de COVID-pandemie er geen bussen mochten rijden met airco's. Die zijn toen zo lang uit geweest dat ze opnieuw niet zomaar opgestart kunnen worden. Dat kost geld, dat geld is er niet. En als gevolg rijden de buschauffeurs in warme bussen. En dat is niet goed. En de vakbond UGTK heeft voor aankomend weekend een vergadering afgekondigd om over dit probleem te bespreken. Want voor de buschauffeurs is het niet te houden zo warm. Hofimango opent in november weer, dat werd gisteren aangekondigd. Hofimango in Bandabau is eigendom van de gebroeders Giandino en Kenneth Asporaat. En zij laten weten dat het opnieuw voor publiek wordt geopend op 11 november, na de overstroming van 4 mei.
heeft het maanden moeten sluiten. Er is hard gewerkt aan het herstel en het opnieuw aanleggen van de infrastructuur. Tegelijkertijd maken de broers Asporaat zich ook hard voor een beter watermanagement op het gehele eiland. Want volgens hen was dat de oorzaak van het probleem dat er zoveel schade in Hofimango kwam toen het zo hard regende op Curaçao. Om een herhaling van 4 mei, toen het enorm regende op het eiland en er veel werd weggespoeld in Hofimango. Om dat te voorkomen hebben zij een team van experts ingeschakeld om de problematiek breder aan te pakken. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar is een intentieakkoord getekend voor een nieuwe regering. 3 dagen na de verkiezingen van afgelopen maandag. De 4 politieke partijen die de intentieverklaring hebben getekend zijn de URSM, de DP, de PFP en SAM. En die eerste 3 partijen zaten al in de coalitie, maar dan met een nauw. Dus er is 1 partij gewisseld onder leiding van minister-president Luc Merselina. En die wil nu ook verder gaan als minister-president. Hij bedankte de bevolking voor de steun aan de coalitie, ook voor hemzelf. Hij is de grootste stemmentrekker geworden in de verkiezingen van afgelopen maandag. En de ministersposten zijn door de 4 partijen al verdeeld. Dus ze zijn al ver. Tegelijkertijd heeft de gouverneur aangekondigd nu met de consultatieronde te beginnen. Maar deze 4 partijen hebben aangegeven zo snel mogelijk van start te willen gaan. Veel van de ministers die in het huidige kabinet zitten willen ook terugkeren. En ze hopen dat de screeningsperiode van de ministers niet meer zo lang duurt. En willen daar, als ze al eenmaal aan de macht zijn, ook willen veranderingen doorvoeren om te zorgen dat zo'n screeningsperiode niet al te lang duurt. Er zijn nog veel meer plannen, maar de 4 partijen zijn ervan overtuigd dat ze snel beëdigd kunnen worden en aan de slag kunnen met Luc Merselina 2. Dan gaan we naar Kaya Kaya. We hadden een gesprek met Ashanti Marta. Zij is kunstenares, Curaçaose, woont in Nederland, is hier nu voor een expositie. Mooie expositie en ze is een van de vele kunstenaars die te zien zijn tijdens het Kaya Kaya Festival. En we spraken met haar en vroegen haar waar ze vandaan komt, wat voor kunst ze maakt, wat voor artiest ze is. Ja, dankjewel. Jij bent artiest en je studeert in Zwolle. Ja, correct. Waar studeer je in Zwolle? En Artes. Ja, het is een hogeschool voor kunsten. Ik heb 2 jaar comic design gedaan en ik ga nu naar illustratie. Want het was toch niet helemaal mijn ding om comics te doen. Maar? Behalve dit. Ik heb het geweldig gehad met comics doen. Gewoon met tekst en verhalen bedenken. Leuk lintje gedaan. Dit is Lintje Sardientje. Heb ik voor een jaar gedaan eigenlijk. Elke vrijdag gepost. Het is een comic voor Curaçaoenaars. Van een Curaçaoenaar. Gewoon een beetje relatable houden van de hitte kennen we allemaal. Mensen stelen eten op werk kennen we ook, denk ik. Allemaal hele herkenbare situaties. Telefoon verliezen.
Los daarvan maak je ook andere werken. Ja, We zien het hier, wat voor type werk? Het zijn bijzondere werken. Ja, dus ik heb bankjes gekregen van een jongman, of gekocht, gekregen. Hij maakt gewoon bankjes, verkoopt ze. En ik heb 4 gekocht voor Kaya. En ik besloot allemaal ietsjes anders te verven, een andere, Andere invalshoek. in de valshoek, dat, ja. Deze heb ik een leuk pool uitgemaakt, een zwemmende mevrouw en de mozaïek hier beneden. Bij deze heb ik meer een gestileerd mens voor me gedaan. Het is allemaal heel verschillend, maar het is allemaal heel kleurrijk. Ja, dat is mijn ding wel. Ik hou van kleurgebruik. Ja. Is dat omdat je in Nederland zit en dan zit je te denken aan het mooie Curaçao? Dan? Ik mis al die kleur van Curaçao. Het is zo grijs en saai hier, maar ik heb wel mijn pret. Ik vind het wel leuk in Nederland. Goed zo. Zeker. En ook legden ze uit waar de kunst van Ashanti Martha te zien is. Die is te zien als je, stelt u zich even voor, uit de Netto Bar loopt. De weg daar tegenover, een stukje omhoog, naar links de weg vervolgen en dan zie je een mooi oud landhuis. Landhuis Nani en daar exposeert Ashanti Martha en u kunt dit weekend gaan kijken. Kijk nog even naar het allerlaatste stuk van het interview. En mensen kunnen gewoon vrij komen kijken wat hier is en je verkoopt het ook. En ik verkoop het ook, dus hey. Mooi, het is leuk om te zien en ik hoop dat veel mensen komen kijken. Ja, ik ook. En het is goed om te zien wat je ermee bezig bent. En blijf komen met je zeker. Ik ben gewoon altijd blij om met mensen over mijn kunst te kunnen praten, dus kom zeker. Dan gaan we naar Venezuela, want daar heeft het Venezolaanse Hoge Rechtshof de omstreden herverkiezing van president Maduro bevestigd. Het Hoge Rechtshof heeft donderdag, gisteren dus, Maduro uitgeroepen tot winnaar van de omstreden verkiezingen van 28 juli, ondanks de beweringen van de oppositie over grootschalige verkiezingsfraude. In de uitspraak, die werd voorgelezen door rechter Rodriguez, verklaarde het Hof dat het onbetwistbaar verkiezingsmateriaal heeft gecertificeerd en de resultaten van de presidentsverkiezingen valideert. De oppositiekandidaat Edmundo González Urrutia, die zei dat het onzin was. Hij noemde de uitspraak van de rechter nietig. President Maduro zelf noemde het historisch en krachtig, maar er is ook heel veel kritiek op deze herverkiezing, omdat er heel veel mensen zeggen dat er geen meerderheid van stemmen voor Maduro is. Er zijn wel resultaten getoond door het stembureau. Die heeft laten weten dat er geen twijfel van is, maar volgens de oppositie zijn er heel veel materialen vervalst en is het dus een onterechte beslissing. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En maandag zijn we er weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.